altijd deel geweest van de Surinaamse club. Het was, in de tijd was het Phoenix en later is het Arusur geworden. Ze zijn een beetje gescheiden. Ze hebben er dan een nieuwe club van gemaakt, dus Arusur. Arusur, en met name omdat het niet alleen maar uit Surinamers bestaat. Zo niet uit meerdere nationaliteiten. We hebben Colombianen, we hebben mensen van Venezolanen die ook in de club zitten. En natuurlijk ook Arubanen, er zitten ook Nederlanders. Dus het is een hele mixmax hier. En wij, hoe lang het bestuur al zit, heb ik geen idee. Ik weet wel dat wij de club vorig jaar na het heengaan van onze vorige voorzitter, hebben we dan besloten om een nieuwe bestuursvergadering te doen, om een nieuwe president voor de club te gaan kiezen en dan gelijk een nieuw bestuur te gaan vormen. Met dit nieuw bestuur komen we dan ook met nieuwe ideeën. We proberen zoveel mogelijk de verschillende feestdagen wat met de club te doen. Deels om, ja, natuurlijk om wat geld voor de club te gaan genereren. Maar ook dan dat iedereen een beetje bij elkaar is, want dat is het eigenlijk. Het is niet alleen maar een voetbalclub, het is ook een sociale club. We hebben daar aan de andere kant daar hebben we televisies. We zijn van plan in de toekomst een kids corner te openen hier met een PlayStation of zo, dat de kinderen ook aan hun trui kunnen komen. We zijn bezig via verschillende foundations. Zit Dieter Grace en Leo Hertog. Die zijn bezig ook met een speeltuin. Dus we zijn ook druk bezig met de minister van Sport en Cultuur. Met name meneer Andy Cruz. Die was hier ook op bezoek. Zij is de situatie komen zien. En hij heeft ons beloofd dat hij ook wat voor de club via de foundation gaat doen. We zijn eigenlijk begonnen om, zoals we met Kitty Kotti, dat is 1 juli, afschaffing slavernij van Suriname. Dat wordt dan 1 juli gevierd. In verband daarmee hadden we een barbecue georganiseerd. En bleek dat het heel goed ging. Toch wat geld kunnen verdienen. Dus hebben we besloten om dat weer even te doen. Maar dan met voetballen straks, veteranenvoetballen. We hebben 4 wedstrijden gaan we straks hebben. En we hebben dan ook een hoekje waar je vleeswars en bloedwars en zo kan krijgen. We moeten in principe nog een keuken erbij. Het is een Hindoestaanse keuken waar je roti en al dat soort dingen. Maar van de club zelf hebben we barbecue. Dat is van de club zelf. En over een uurtje komt er ook een Javaanse keuken. Met bami en extra nasi en sauto en noem maar op. Dus we hebben dit keer toch geprobeerd om het een beetje gevarieerder te maken. Met meer opties. Want we gaan voetballen tot 6 uur. Want het wordt heel snel donker tegenwoordig. En dan daarna gewoon lekker hier chillen. Tot ik denk 1 uur of 8. Dat is meestal tot stemming. Kijk, we waren een beetje laat. Sorry op dat bij deze. We waren een beetje laat met propaganda. Maar gelukkig hebben heel veel mensen tegenwoordig Facebook en zo. Dus we hebben het via onze Facebook. De club heeft ook een Facebook page. Dus hebben we het daar een beetje. En dan iedereen zo mensen uitnodigen. Van mond naar mond. Ja.